Oké, wederom back to basics. Vuur maken. In mijn ogen een van de meest essentiële vaardigheden als het gaat om survival. Dan wel bushcraft. Het houdt je warm en zorgt ervoor dat je niet onderkoeld raakt. Je kunt je spullen ermee drogen. Je kunt erop koken. En je water desinfecteren. En ik kan uit ervaring vertellen, het is echt een enorme moraalboost. De gevaren, brandblaren, een bosbrand of je kunt je uitrusting ermee beschadigen of verwoesten. De locatie. Zorg voor een beschutte locatie met genoeg brandstof, bij voorkeur deadstanding, doodstaand hout. Maak een stuk vrij van ongeveer 1 meter bij 1 meter. Maak de grond vrij van takken, blad, humus, wortels enzovoort. En graaf tot je op zand stuit. En dit vermindert het risico op een ongecontroleerd vuur. Nou, ik werk altijd met een plateautje. Het voordeel hiervan is dat het houtje aanmaakmateriaal van de vochtige grond. Het zorgt voor een goede airflow. En het zorgt voor een kolenbedje wat een goede hete kern creëert. Je hebt een aantal zaken nodig om een vuur te maken. Als eerst tondel. Natuurlijk licht onvlambaar materiaal. Wat ervoor zorgt dat je vuur kan aansteken. In dit geval een stukje berkenbast. Werkt enorm goed en is vrij toegankelijk in de meeste gebieden. Nou, indien je ze bij je draagt kun je ook kunstmatige vuurstarters gebruiken. Aanmaakhout. Ongeveer potlooddikte. Je kunt aanmaakhout ook bundelen. Brandstof. Wat dikkere takken die je als laatste toevoegt om een duurzaam vuur te creëren. Vuurdriehoek. 3 elementen die je nodig hebt om je vuur aan te houden. Dat is zuurstof, een brandbare stof en een ontstekingsbron. Ontstekingsmethodes. Een aansteker, lucifers of een firesteel. Het verlaten van je vuurplek. Doof het vuur met water, indien nodig. Overtuig jezelf ervan dat het vuur helemaal uit is. Hanteer zoveel mogelijk het leave no trace principe. Schep de vuurkuil weer dicht.
Vuur maken. Nou, dit is hoe ik het doe. Hopelijk is het voor jullie ook bruikbaar. Laat het me maar weten. En dan zeg ik tot de volgende keer. Mooi.